Een hele goede middag op deze woensdag. Het is 21 september. Ik ben klaargemaakt. Leuk dat je meekijkt naar een nieuwe weekvlog. Ik heb gisteravond Goede Tijden gekeken en Vier Handen op één Buik. Was wel een hele mooie uitzending, moet ik zeggen. Ik kende de persoon later, wist ik wel een beetje wie zij was. Maar de bekende moeder, het was Tabitha, maar het zei me niet heel veel. Ik luister gewoon niet naar dat soort muziek die zij maakt. Dus vandaar dat het bij mij ook niet heel bekend was. Ik heb daarna eventjes de Roerom teruggekeken. Ondertussen eventjes een game gedaan. Dat was wel leuk. Toen ben ik de vlog gaan afmaken. En heb ik mijn blogpost, of mijn blogpost wil ik zeggen, mijn foto's bewerkt voor de blogpost. Ik moet nog even één nieuwe maken. Ze zijn nog niet helemaal af. Toen ben ik Onder Vuur gaan kijken. Wat een climax deze laatste aflevering ook. Heel bijzonder. Ik verlang nu al naar seizoen 2. Ik heb er heel veel zin in. Maar volgens mij zijn ze echt letterlijk nog niet zo lang geleden begonnen met de opnames. Dus het zal nog even duren voordat die weliswaar op tv te zien zal zijn. Maar ik vond het echt een hele goede serie. Ik vind het ook echt een aanrader. Je moet wel van Vlaamse series houden. Maar anders is het echt een aanrader. Ik heb daarna Vuurzee gekeken, de laatste aflevering van seizoen 1. Dat was ook wel een hele bijzondere aflevering. Ik had niet aanzien komen hoe het zou aflopen, maar ik vond hem heel bijzonder. Dus daar heb ik ook wel van genoten. Nou ja, goed, en dat was het ook eigenlijk wel. Ik ga zometeen hier even aan de gang. Ik moet toch nog even kijken naar die lamp. Want mijn moeder die zei dus van ja, hij moet gewoon passen. Want het is een grote fitting. Dus ik wil daar toch nog even naar kijken. Ik wil ook even kijken of ik nu toch die stoeltjes ingeklapt krijg. Want dat moet gewoon lukken. Want ik wil ze gewoon eigenlijk heel graag naar binnen hebben. En aangezien ik straks op de keukenvloer even goed ga zuigen en dweilen. Dan hoef ik dat van de week niet meer te doen. Dus ja, dat eigenlijk. Ik ga jullie zometeen gewoon meenemen. Even weer een keer met schoonmaken. Is ook alweer een tijdje geleden, dus kan wel weer een keertje. Dus dat ga ik zometeen eventjes doen. Dus ik ga eerst maar even kijken of ik die stoeltjes in kan klappen. Als dat nou zou lukken, zou het top zijn. En dan gaan we gewoon eventjes aan de gang. Dan ga ik muziek aanzetten en eventjes lekker aan de schoonmaak. Dus ja, dat. En daarna ga ik even verder met mijn mus. Dus tijd om even wat te gaan doen. De stoeltjes en het tafeltje zijn weg. Het tafeltje had Christra weggehaald. En ik zag dus nu een filmpje op YouTube hoe je hem in kon klappen, het stoeltje.
nog wel even een gepruts, maar het is uiteindelijk gelukt. Dus nu staat alles weer lekker boven. Dat vind ik ook wel weer een lekker idee. We gaan de koudere tijd in, dus het is gewoon lekker als het weer weg is. Dat ben ik al wel weer blij mee. Nou, hier is de boel ook weer lekker schoon. Dus dat is ook wel fijn. Ik vond dus toch nog een lamp die wel paste. Dus ik heb weer licht in de slaapkamer. Yes, want elke keer druk ik toch op die lampknop. Terwijl ik wist dat die het niet deed. Dus dat was niet zo heel slim. Maar die doet het weer. Dus daar ben ik wel heel blij mee. Ik heb ook eventjes de kussentjes van de stoeltjes gewassen die buiten stonden. Want ja, er is ook een regen opgekomen. Dus ik denk, dan zijn ze ook gewoon weer lekker fris voor het volgende seizoen. De ventilator uit de slaapkamer of uit de woonkamer is weg. Kijk, die heb ik weer naar boven gedaan. Dus dat staat ook wel weer mooi. Dus ik ben eigenlijk wel weer tevreden. En de boel is gewoon lekker schoon. Ik heb een beetje een natte jurk. Want ik was net heel dom op de grond gaan zitten met knippen. En toen had ik even niet gedacht dat de grond nog een beetje vochtig was. Maar het droogt wel weer op. Dus ja, ik ben eigenlijk wel tevreden met wat ik allemaal weer heb gedaan. Het voelt wel weer lekker, het is schoon. Dus ik vond in de keuken ook vooral de vloer heel vies. Het is ook weer lekker gedweld. Dus dat is top. Nou, fijn dat ook de boel op de balkon weer lekker binnen staat. Ja, hè, met die regen. En er komen misschien wel best een paar mooie dagen aan. Maar buiten zitten ga ik nou toch niet meer doen. Dus ik vind het gewoon een fijn idee dat het weer allemaal netjes boven staat. Ik ga zo even lekker relaxen. Dan ga ik straks douchen en eten. Vanavond kijk ik Steenrijkstraat Arm. En daarna ga ik nog wel wat terugkijken. Ik wil sowieso weer even Splatoon doen. Want ja, daar was ik weer in verder gekomen. Maar ben ik op een gegeven moment even mee gestopt. Dus ik wil daar nu wel weer eventjes verder mee. Ik moet nog even een thumbnail maken voor de vlog. Die bril die irriteert nog steeds. Daarna ga ik eventjes lekker mijn blogpost schrijven. Ik moet daar nog even een nieuwe foto van maken. Dat zal ik zo eerst eventjes doen. En dan ga ik een nieuwe serie uitzoeken op Netflix. Ik weet nog niet welke. Dus dat is nog eventjes iets wat ik ga uitzoeken. En vanavond heb ik lekker oogappels. Dat vind ik ook alweer heel erg leuk. Ik ga jullie dan ook gewoon morgen weer zien. Want ik ga nu verder toch niks meer doen. Dus ja, ik zou bij deze zeggen tot morgen. Een hele goede middag op deze donderdag. Het is 22 september. Ik ben klaargemaakt. Ik heb mijn haar weer een keer in de krullers gezet. Wilde ook alvast weer even oefenen voor zaterdag. Dus op zich wel weer goed gelukt. Ik ga zo naar mijn oma toe. Dus wel gezellig. Ik ben net even gauw gestofzuigd. Dus ik heb verder alles klaar. Dus ik kan zometeen ook gewoon de deur uit. Ik heb gisteravond GTS tegengekeken. Daarna Steenrijkstraat Arm. Dat was wel een hele mooie uitzending. Toen ben ik Splatoon gaan doen. Dat was ook wel weer heel leuk. Dus daar heb ik me ook wel weer mee vermaakt. Ik heb mijn thumbnail gemaakt. Blogpost geschreven. Ik heb een nieuwe serie gestart. Ik weet zo even de naam niet. Want het is weer Spaans. Maar die was ook wel heel mooi. En oogappels was eigenlijk ook weer superleuk. Ik heb mijn nieuwe kleren aan van de Primark. Ik moet even wennen hoor aan het krop gedeelte. Want kijk, deze zit dus wel een beetje krop. Maar op zich is het wel leuk. Je moet hem alleen gewoon een beetje trekken. En ik heb er gewoon een hemdje onder. Maar mijn broek kan niet. Ja, misschien dat ik hem nog wat hoger kan trekken. Maar ik heb niet echt hele hoge broeken. Maar op zich vind ik de combinatie zo wel leuk. Ik ga jullie gewoon weer proberen mee te nemen vandaag. In hoeverre dat lukt. Ik ga daarna ook weer gewoon boodschappen doen. Dus dat komt allemaal wel goed. Dus ik ga even mijn tasje pakken. En dan ga ik zo de deur uit. Dus ik zie jullie dan sowieso ook weer als ik thuis ben.
cappuccino voor mij. En voor jou lekker chocomel, ome. Vind je altijd wel lekker, hè, chocomel? Ja. Ja. Dus, lekker drinken. Ik ben weer terug. Ik heb net lekker echt een mega ijsje gegeten. Een soft ijsje. Mijn coach had wel zin om een ijsje te gaan eten. Dat hebben we eventjes gedaan. Het was heel leuk bij mijn oma. Ook eventjes bij waren een beetje te vroeg. Ze waren eerst even langs de diertjes gelopen. Dat was wel heel leuk. Dat hebben jullie kunnen zien. Daar was ik zelf nog nooit geweest. Dat vond ik wel heel erg leuk. Dat hebben we even leuk gedaan. En toen ben ik met oma naar het restaurant gegaan. Mijn coach ging even wat dingen doen met bellen en zo. En nou, toen gingen wij gewoon eventjes lekker wat drinken. Ik had een cappuccino en mijn oma had een chocomel. Ze wilde er niks bij hebben, een cakeje of zo. Dus dat hebben we niet gedaan. Daar hebben we gewoon even zitten kletsen. Dat was wel eventjes heel erg fijn. Ik had alleen niks meegenomen. Dus ik had tegen haar gezegd, ik leg zaterdag wel even wat bij mijn moeder neer. Dan kan ze dat zondag meenemen. Dus ik heb ook even de boodschapjes gedaan. Die zal ik even laten zien. Ik heb allereerst patat gekocht en ik heb nu gewoon de ovenfrit van Plusmerk. Die kan ook in de airfryer, dus deze maar eens even proberen. Want die van Avipo die wordt ook best wel duur, dus die heb ik gehaald. Een pakje frikandellen, de mora was weer op, dus we zijn maar voor de bekkers gegaan. Bootjes waren in de aanbieding, dus die heb ik gekocht. Weer even een zakje met handschoentjes, want mijn handschoentjes die waren kapot gegaan en ik had nu de laatste in gebruik. Even kattenvoer. Ja, dat heb je net gegeten, hè, voer. We hebben net lekker eten gehad. Een pakje met slavinken. En dan ben ik bij de Zeeman geweest. Want ik moest even inpakpapier hebben voor de cadeautjes voor mijn moeder. Dus die heb ik gekocht. Daar heb ik even een jurkje meegenomen om in te slapen. Die vind ik heel lekker. Dat is deze. Daar kan je gewoon lekker in slapen. Ik heb er nu ook een aan. Dat zit echt heel erg fijn. Ik heb een S'je, dus ik hoop maar het moet goed zitten. En eventjes een pyjama met lange mouwen heb ik daar ook gekocht. Want die vind ik ook altijd heel fijn. En die, ja, die zitten gewoon heel lekker. Ik heb wat kaartjes meegenomen. Ik had bij Zeeman heb ik dit kaartje voor mijn moeder gekocht. Ze hadden bij de Boni niet echt een kaartje voor mijn moeder. Ik heb wel deze meegenomen, dat ik nog wat kaartjes heb liggen. Ik heb er ook nog een voor Frank gekocht, maar die kom ik zo wel tegen. Ik heb spekjes gekocht. Een zak kattenvoer weer. Deze heb ik dan voor mijn oma gekocht. Wafelmix. Dan, ja, ik vond het toch een beetje gemeen om zonder iets aan te komen. Dus ik had die maar even gehaald. Bij de Zeeman had ik ook nog eventjes twee van die lichtjes gekocht. Voor in mijn lantaarntje wilde ik graag zo'n lichtje. Ik vind kaarsjes toch een beetje eng met de katten. En ik denk, nou, ik neem er gewoon zo eentje mee. Dat was 2 voor een euro, dus prima. Ik heb een zak spinazie gekocht. Gehakt, want ik ga straks even wrapjes maken. Een pakje chocomel. Als het goed is, gaan we zaterdag even langs opa. Voor hem heb ik even een potje met rolmops gekocht. Ziet er niet lekker uit. Ik hou er ook niet van, maar hij vindt het lekker. Vind ik ook niet leuk om met lege handen aan te komen. Ik heb weer even de Dettol meegenomen. Die gebruik ik altijd met wassen. En die hebben ze tegenwoordig ook bij de Lidl. Zakje aardappelschijfjes. En ik had eventjes gesneden champignons meegenomen. Dit zijn er net wat minder. Dat is voor de wraps prima. Want ik had de vorige keer zo'n doosje. En dat was gewoon veel te veel. En dus een kaartje voor Frank. En toen heb ik deze meegenomen. Die vond ik voor Frank wel leuk. Frank is volgende week jarig. Die geef ik gewoon zaterdag al mee. Je kan die hem dan even openmaken. Op zijn verjaardag. Ik ga dit eventjes allemaal opruimen. Dan ga ik straks eventjes lekker douchen.
Strakjes dus fraps maken. Vanavond kijk ik Goede Tijden en daarna weer Meester Frank Visser. Ik denk dat ik daarna nog wel even iets ga terugkijken of zo. Ik denk de vuilste jobs van Nederland. Ga ik daarna, ik ga ondertussen ook even Splatoon doen nog. Verder moet ik mijn foto's bewerken. Ga ik verder met mijn Netflix serie en begin ik met Onder Vuur, nee, Vuurzee. Seizoen 2, dus ja, dat wordt verder ook de avond. Oh ja, ik had trouwens, voordat ik het vergeet, dat was wel heel leuk. Ik had van een van de volgers, die mijn vlogs al heel lang kijkt, die had mij een kaartje gestuurd met een tekstje erop. En daar kreeg ik een boekje bij met lijstje. Kun je dus lijstjes in maken, dat is wel heel erg leuk, want het is altijd wel heel handig. Het is gewoon een leeg boekje. En dan kun je dus bijvoorbeeld boeken... hier je favoriete zin of passage. Dus dat is wel heel erg leuk. Dus ik zal haar zo even een Instagram berichtje sturen. Ik ga nu in ieder geval eventjes opruimen en nog even relaxen. En dan zie ik jullie gewoon morgen weer. Een hele goede middag op deze vrijdag. Het is 23 september. Ik ben klaargemaakt. Ik heb gisteravond Goede Tijden gekeken. Meester Frank Visser en ik heb lekker gegamed met Nathalie en Tom. Dus we hebben even een poosje Fortnite gespeeld. Dat was wel weer heel leuk. We hebben gewonnen, maar ook verloren. Dus nou, dat was wel even heel gezellig. Daarna ben ik mijn foto's gaan bewerken. Toen ben ik de Netflix-serie gaan kijken die ik echt heel goed vind. Maar hij is Spaans en ik begin niet aan het uitspreken van de Spaanse namen. Want dat komt er zo belabberd uit. Dat is gewoon te lachwekkend. Daarna heb ik Vuurzee gekeken. Dat was wel heel interessant. Seizoen 2 is begonnen, dus dat vond ik ook wel interessant. Was eindigde ook wel heel erg spannend. Ik heb vandaag wat klusjes op de planning. Ik ga zo meteen eerst even... Ik heb boven een tas staan met allemaal afval. Dat kan weg. Dat ga ik dumpen en ook eventjes het oude papier, want volgens mij komt die morgen ook. Daarna ga ik eventjes... Ik moet cadeautjes inpakken. Ik wil een deel van de kwasten wassen. Eigenlijk wil ik al eventjes mijn sprei weer op mijn bed leggen, want ik heb het heel erg koud elke keer met slapen. Mijn voeten zijn gewoon ijskoud, dus die wil ik er even op leggen. En er was nog iets wat ik wilde doen. Dat ben ik gewoon eventjes kwijt. Ja, sowieso even al wat spullen klaarleggen voor morgen. Want morgen viert mijn moeder de verjaardag voor ons en dan gaan we dus uit eten. Dus dat is wel heel gezellig. Dus eventjes wat klusjes die ik wil doen. Ik heb al een was klaar. Ik had op de wasmachine zit een programmaatje van uitgesteld wassen. En ik heb het eigenlijk nooit gebruikt. Ik begreep er ook niet zo heel veel van. Maar die knop kun je indrukken. En dan kun je dus 3, 6 of 9 uur. Alleen ik dacht dat hij dan over zoveel uur aan zou springen. En ik denk dat hij dan over zoveel uur klaar is. Dus toen ik uit bed kwam was die was al klaar. Dus die kan zo ook gelijk de droger in. En ik heb daar nog een was in zitten. Dus ik hoop dat ik die nog even kan opvouwen. Dus ja, dat is eigenlijk voor nu even de planning. Verder ook niet heel veel te vertellen. Ja, ik was gisteren vrij moe, maar dat is logisch. Prikkels en dan merk ik gewoon dat ik sneller vermoeid ben. Maar goed, dat is het ook. Ik ga zo ook even stofzuigen en de kattenbak schrijven. Maar ik ga eerst even het afval dumpen, want het is nu droog. En het ziet eruit alsof er nog wel een regenbuitje gaat vallen. Dan hoef ik niet in de regen naar buiten. Dus dat is voor nu even de planning. Dus ik ga jullie gewoon meenemen weer vandaag. Even de cadeautjes die ik voor mijn moeder heb gekocht. Het komt nog wel in de Action Shop blog, maar dan hebben jullie alvast een overzicht. Dit is een oily of een azijnschenker die ik heb gekocht. Ik heb een geurtje gekocht van Leila en Lenora. Ik heb er hier zelf een van, die vind ik heel lekker. Ik heb deze niet kunnen ruiken overigens. Dan heb ik hier een tablet standaard voor haar gekocht. Gel sokken, die vond ik zelf heel fijn. En een handdoek. Deze... En een theedoek, erbij passend, dat had ze ook gevraagd. Dus dit ga ik nu mooi eventjes zo inpakken.
best wel lekker druk geweest. De was die zit al even in de droger. Die is zelfs al bijna klaar. Dus dat was echt wel een heel goed idee om hem al te laten draaien. Dus dat was top. Dus de droger is gewoon nu bijna klaar. Dan is die weer droog. Nou, ik heb eventjes het oude papier aan de weg gezet. En ook even wat dingen weggedaan. Die tassen die zijn nu leeg. Een deel van de kwasten is al schoon. Ik heb morgen natuurlijk nog kwasten nodig. En normaal maak ik ze dan op zaterdag schoon. Maar dat red ik morgen niet. Dus dan heb ik gewoon de kwasten die ik niet meer hoef te gebruiken alvast schoongemaakt. Dus dat is ook wel fijn. Kaarten geschreven. Cadeautjes ingepakt. Nog even in mijn blog voor mijn boek. Oh ja, wacht even. In mijn boek voor mijn blog en YouTube kanaal wat bijgewerkt. Mijn pleed ligt weer lekker over mijn bed heen. Ik heb net even het kraplot van de welkoop opengekrapt. Ik heb een dierensnack gewonnen. Die zat bij de krant bij mij. En dat is denk ik weer vanwege dierendag. Je kunt krassen tot en met 7 oktober. Je kunt ze dan ook tot 7 oktober ophalen. Dus als het goed is kom ik daar voor die tijd. Dus dat is ook wel heel leuk. Dus weer een dierensnack voor de katten. Ja, vaak is het dan maar één snack. Dus moet je het een beetje verdelen. Maar goed, alles wat gratis is natuurlijk leuk. En dierendag komt eraan. Dus ja, op zich was het wel lekker eventjes. Dat ik even wat dingen heb kunnen doen. Een cadeautje inpakken ging op zich wel goed. Dus ja, dat is ook wel lekker. Ik ben niet altijd even tevreden. Maar er komt een stukje perfectionisme naar boven. En ja, weet je, mijn moeder die maakt het toch niet zo uit. Dus nou, dat is allemaal wel fijn. Ik heb... ja, eigenlijk best wel een lekker middagje gehad. Ik ga nu zo even lekker relaxen. Dan ga ik straks douchen en eten. Vanavond wil ik even mijn nagels lakken, want ik had de lak er even afgehaald. Want ik vond het er niet meer uitzien. Ik had het best wel beschadigd. Dus ik denk, haal ik het eraf en dan doe ik het gewoon vanavond even opnieuw. Ik wil mijn haar sowieso even krullen, want dat vind ik wel leuk om een beetje feestelijk eruit te zien. Mijn kleren liggen ook klaar voor morgen. Cadeautjes en alles heb ik ook al in een tas zitten. Dus dat is ook wel top. Vanavond is het weer tijd voor Flikker Rotterdam. Dus daar heb ik zin in. Ik denk dat ik vanavond even de Veldse Jobs van Nederland ga kijken. En ondertussen dan even Splatoon doen. Dat wilde ik gisteren doen. En toen gingen we even gezellig Fortnite. Dus dat is ook leuk. Maar ik wil ook weer even verder met Splatoon. Verder moet ik eventjes mijn video in elkaar zetten en mijn blogpost schrijven. Ga ik verder kijken naar mijn serie op Netflix. En daarna weer Roze Geuren en Wodka Lime. En dan moeten we nog even afspreken hoe laat ik morgen word opgehaald. Want dat weet ik nog niet. Maar dat hoor ik vanavond wel. Dus ja, dat is voor nu even de planning die ik moet doen. Dus vanavond nog wel wat drukke dingen. Maar dat vind ik niet erg. Ik ga jullie dan ook gewoon morgen zien. Ik ga jullie proberen ook gewoon mee te nemen in de dingen. Want dan ga ik nu nog even lekker relaxen. En dan na het eten straks even alles klaarmaken. Zodat alles echt helemaal klaar is voor morgen. En mijn hoofd leeg is. Dus ik zou bij deze zeggen tot morgen. Een hele goede morgen op deze zaterdag. Het is 24 september. Ik zie er een beetje gek uit. Maar ik ga mezelf even klaarmaken. Want ik ga zo meteen naar de verjaardag van mijn moeder. Mijn moeder is officieel pas maandag jarig. Maar ze viert het vandaag al voor ons. En dan gaan we dus gezellig uit eten van ja, einde van de middag. We gaan al een beetje op tijd, omdat het natuurlijk ook voor lente moet. Ja, is wel leuk. Ik heb een nieuw jurkje aan die ik bij de Primark heb gekocht een tijdje terug. Die zal ik zo meteen nog even laten zien. Maar zit even in de krul. Daar had ik wel zin aan. Ik dacht alweer eventjes een keer leuk, een beetje krul erin. We gaan eventjes op visite bij opa. Dat is ook weer een tijdje geleden. En ja, nu komt het een keer zo uit omdat we een keer met z'n allen daar zijn. Waar ze wonen. Dus ja, dat is wel handig. Mijn batterij is bijna leeg, zie ik. Dat betekent dat ik maar wel één batterij heb. Ik heb gisteravond Flikker Rotterdam gekeken. Dat was weer heel erg leuk. Ik moet altijd wel even goed mijn aandacht erbij houden, want ja, soms is het een beetje ingewikkeld, maar het was wel weer genieten. Daarna heb ik gekeken naar de Veldse Jobs van Nederland. Toen heb ik ondertussen even Splatoon gedaan. Dat was een beetje moeilijk, daar zat ik een beetje vast, maar oké. Okay. Nou, toen heb ik mijn video in elkaar gezet en mijn blogpost geschreven, dus dat is allemaal wel weer gelukt. En toen ben ik
mijn Netflix-serie gaan kijken, die echt steeds goed is. Ik kwam toevallig gisteren ook op social media tegen dat mensen er heel enthousiast over waren. En ik kan het wel beamen. Hij staat er ook echt letterlijk net op, blijkbaar. Dat wist ik niet. En daarna heb ik Roze Geur en Wodka Laan gekeken. Ik ga mezelf even verder klaarmaken. En dan zal ik zo meteen even laten zien wat ik aan heb vandaag. Dus ik ga jullie gewoon meenemen zover dat allemaal lukt. Dus ja, ik ga eventjes gauw door en dan zal ik zo eventjes mijn outfit laten zien. En dan gaan we straks weer gezellig op pad. Ik heb dus deze jurk aan die ik een tijdje geleden bij de Primark kocht. Alleen nog even schoenen aan, maar ik vind hem wel heel leuk staan. Dus ik dacht, het is wel leuk voor vandaag. Dus ja, ik vind hem wel leuk. En ik heb natuurlijk een legging aan omdat het al wat kouder is. Maar ik ben er heel blij mee. Nou, oké. Beetje jarig. Ja, je had hem ook later open kunnen maken. Maar deze beeld. Je hebt nu twee benen in beeld. Je had hem eigenlijk ook later open kunnen maken, maar dat ging niet. Zal ik dat doen? Je hebt hem nu al gezien eigenlijk, dus het maakt niet uit. Ah, leuk. Een kantje eronder. Heel leuk. Ik kan ook zo nog een staartje. Dan heb ik twee staart. Dan heb ik een kop en een staart. Dat zou wel gek zijn. Ja, best wel. Ja, heel leuk. Mama. Mama. Wat? Proeven. Oh, hoor je dat? Oh. Ik begin met hetgene wat breekbaar is. Ja. Ik moet gewoon eens nadenken wat je ook weer had. Oh ja, ik weet het niet. Oh. Ja, je weet het niet. Ja, watjes! De snippapier is te duur geworden. Ja, krant is gratis. Mag jij dat doen? Ja, dat is een leuk drapje. Even denken, wat is dit? Gewoon een leuke fles? Nee, wat mag ik ervan denken? Ja? Kijk, oh, voor olie. Voor olie, maar je kan er bijvoorbeeld ook azijn in doen of zo. Ja, maar dat vind dan kan je het makkelijk verdelen. Dat staat ook net wat leuker dan zo'n fles, vind ik. Absoluut. Super, goed bedacht. Maar ook zo grappig, morgen kijk je. Ja, ik had wel een beetje een idee dat het zoiets was. Ja, ja. Oké, nee, echt. Makkelijk ook. Hey, oh lekker. Ja, als je dan bijvoorbeeld... Heel beter. Lotion of zo heb gedaan op je voeten, ja. Dan trek je zo'n sok aan en dan gaat het heel lekker intrekken, want er zit een gelsel in. Je mag ze alleen niet aan met slapen. Oké, maar die kun je dus gewoon iedere keer gebruiken? Ja, die kun je ook wel wassen, ze mogen alleen in het water, dus niet in de machine. Dus je moet ze gewoon in een sopje doen, zeg maar. Maar nee, nou ja, dat kan op zich wel. Er zitten van die nopjes onder, van die voetjes. En dan, dat is heel grappig, dan voel je net een kip, want dan hoor je zo tik, tik, tik op de grond. Hoe weet je weer hoe een kip zich voelt? Wat cadeautjes heb je? 6. Ja. Oh, deze is een beetje losgegaan, dat is een beetje jammer. Oké, ja, zie. Mooi. En dan kun je altijd gebruiken. Theedoeken? Ja, nou, ik heb er een paar, denk ik, hier wel weg kunnen. Die zijn oud. Nou, verrassend. Handig. Doe eens even leuk. Ah, dat toch leuk? Ja, verrassend. Nou, fantastisch. Anders ga ik ook weer een spaarhoekje allemaal apart pakken. Leuk man. Nou, ik had gekeken of ze die met de poes nog hadden. Die vond ik zelf heel leuk, maar die hadden ze niet. Nee, dat is soms toch zo. Die staan maar op. Daar is het leuk, zijn dampsteen. Nou, Rijn, hoeveel dampsteen heb je? Rij wel onder. Nou, alles gaat los. Dat is niet leuk. Ah joh, ik zie toch niks? Nee, maar het is niet leuk dat het puntje openvliegt. Oh, we zijn gelukkig geen kindjes. Kindjes zijn ook denk ik heel erg. Maar... Oh, ik vind het een schandaal. Oh, jij bent echt een zeur. Wat zei je dan, Frank? Wat zei je? Zegt, ik vind het heel erg wat puntje los is. En ik zeg maar, het is niet zo erg. Kindjes en eigenlijk, nou, ik vind het wel heel erg. Oh, wat een leuke... Ja, ik weet niet hoe die ruikt. Want nee, er stonden maar 3 testertjes en er waren echt zoveel geurtjes dus, dat ik niet weet welke bij welke. Als jij nu straks stinkt, dan is het niet Angela's schuld. Dat is het gewoon. Schuld van de acting. Als straks je mensen achter je weg gaan kopen. Dan zegt dat ze het dan opdoet. Is daar een puntje los? Nee. Oh. Dit was een makkelijk inpakbaar cadeautje. Oh. En dit is ook wel fijn inpakpapier, want als het zo plat is. Het gaat om de plakband. Ja. Ja. Hadden we dat folie plak wel altijd goed? Oh!
makkelijk. Ja, ik weet al wat je kan. Oh ja. Kan je dus inderdaad je tablet makkelijk opzetten. Maar je kan dus ook op twee manieren, staand en liggend. En als je in de keuken zou willen, zou je dan ook bijvoorbeeld als je aan het koken bent en je wil bijvoorbeeld een filmpje kijken of radio aan in de keuken, doe je je tablet ook zetten. Oh ja, ja. Dat, dat RVS, dat hebben ze nu overal. FSC heet dat. FSC, dat is bamboe voor hout. Ja. Deze mooi bamboe. Hoor, super, hartstikke leuk. Hartstikke. Dankjewel. Nou, ik ga jullie even de tuin laten zien, hoe ik nu afwis bij mijn moeder. Kijk hiervoor ook. Is ook helemaal mooi met hekjes en zo. En dan is hier heel leuk dit zo staan. Welcome to my garden. Dus dat er echt heel leuk zo heen. Nou, dit ook helemaal voorkant. Dat is super leuk. Bordje dicht doen. Dit is dus allemaal op straat. Hier ook gewoon een mooie lamp. Hier leuke bordjes. Nou, hier zijn allemaal leuke beestjes. Super leuk. Nou, dan hebben we hier hele leuke egels. Dat is een waterfonteintje, die gaat straks wel naar binnen met de winter. Vogelhuisje. Leuke beestjes. De welbekende action kabouter. Dat is gewoon helemaal leuk. Gewoon hebben we hier een stukje kunstgras. Vind ik lente leuk om op te spelen. En hier is lente haar speelhuisje. Met luikjes. Staan nu open. Dat is ook heel leuk. Raampjes erin. En dan hebben we hier de picknicktafel. Dat staat gewoon allemaal zo heel mooi. Het is allemaal heel mooi geworden, zo de tuin. Het heeft een heel ander gezicht dan hoe het was. Wel ja, super leuk zo. Ja, heel tof. Rib-eye en een biefstuk. Want ik moet ook een speklap eten. Lent is naar de speelhal samen met Frank. Ik heb net het eerste biertje getapt. En ik heb cola. En jij hebt twee drankjes. Tuurlijk. Ik heb een lekker wit wijn. Ja, ik zie het. Maar... Oh, je hebt gewoon een nieuw glas gepakt. Jazeker. Oh. Ze denkt, ik hoef je appels niet te doen. Ja, toen zei ik, neem gelijk drinken mee. Ik zei, oh ja, doe ik ook. Ja, juist. Ja.
Oh, jongens, ik ben weer thuis. Ik kom net onder de douche vandaan. En ja, het was echt super gezellig. We zijn eerst even bij opa geweest. Het was echt heel gezellig. Dus we hebben even door het centrum teruggelopen. Na toen ze even naar de Zeeman. Die heeft daar even wat aangepakt wat ze nodig had. Toen hebben we even nog een ijsje gehaald. Want dat wilde ik al heel lang weer nog een keertje daar een ijsje eten. Want het is echt de lekkerste ijssalon die er bestaat. Ik heb nog nooit een ijssalon gezien die lekkerder was. Dat hebben we even gedaan. Nou, we hadden tussenmiddag had mijn moeder even broodjes bij de Lidl gehaald. Eigenlijk om het ook even dag zeggen. En nou ja, Lente ging even slapen. Maar die heeft eigenlijk niet echt geslapen volgens mij. Nou ja, toen zijn we rond 4:50 zijn we naar het restaurant gegaan. Frank moest eerst nog even langs de auto. Toen zijn we naar het restaurant gegaan. Lekker gegeten. Ik zit echt boemertje vol. Ik heb zelfs geen koffie meer gedronken. En dat ga ik ook niet meer doen. Want ik heb er geen zin meer in. Maar echt lekker gegeten. Ik heb 4 keer gelopen. Ik heb flink wat vlees laten bakken. Dus dat was echt wel heel erg lekker. Dus ja, dat was echt top. Nou, 2 keer toetje gepakt. Dat was ook lekker. Toen zat ik ook echt wel bommetje vol. Toen zijn we weer naar mijn moeder gegaan. Toen heeft Lente nog eventjes wat gekleurd. Toen ging zij naar bed. Toen hebben we nog heel even gezeten. Toen zijn wij naar huis gegaan. Want Lente bleef logeren. Maar het was echt super leuk. Mijn moeder vond de cadeautjes ook super leuk. Dus dat was ook heel fijn. Ik ga nu even de Alles Kunnen Vips kijken. Dan ga ik straks even de vlog voor het grote gedeelte in elkaar zetten. Mijn Netflix serie nog even kijken. En Roosgeur en Wat Kalijm. En dan is het ook straks alweer een keer tijd om de wet toe te gaan. Dus ik ga jullie dan ook gewoon morgen weer zien. Want ik ga nu verder toch niks meer doen. Relaxen. Ik heb zere voeten. Ik ga de laptop even aanknallen. Ik ga de Alles Kunnen Vips even aanzetten. En dan ja, wordt dat het wel. En mijn haar zo even borstelen. Maar goed, ik zie jullie dan gewoon morgen weer. Maar het was in ieder geval een topdag. Goedemiddag op deze zondag. Het is 25 september. Ik zit even lekker op de bank. Ik was echt super moe gisteren. Het kost me gewoon even een paar dagen om bij te komen. Van de gezellige dag, maar dat geeft niet. Volgende week zal het weer een stuk beter gaan. Ja, het was gewoon echt super gezellig. Het was ook heel leuk om te zien dat Lente het gewend is om uit eten te gaan. Want we gaan wel vaker uit eten met Lente. En je merkt gewoon in alles dat ze het al heel erg gewend is. Ik zat naast Lente in de kinderstoel. En ze zat met het bestek in haar handjes. Wat echt mega groot was. Want ik vond het bestek zelfs groot voor mijn handen. En toen zat ze daar een beetje mee. Toen wilde ze de frikandelletje gesneden hebben. Toen gaf ze het bestek aan mij. Toen ging ze precies aanwijzen van die wil ik gesneden hebben. Toen ging dat snijden. Dus dat was wel heel leuk. We zijn ook nog even met Lente in het speelhoekje geweest. Samen met mijn moeder. Dat was ook wel leuk. Ik moet zeggen, er was niet heel veel voor haar om te spelen. Ja, ze kon zeg maar op zo'n soort, aan de muur zat zo'n soort scherm. En daar kon je dan een kleurplaat op inkleuren. Maar daar was ze eigenlijk net iets te klein voor. Maar ze kon het wel hoor. Maar ze zet vooral rondjes echt het inkleuren. Dat kan ze natuurlijk nog niet. Er is te klein voor. En ook nog wel even met kraaltjes heeft ze gespeeld. Maar toen zijn we ook alweer terug naar de tafel gegaan. Maar dat was allemaal wel heel gezellig. Het was heel leuk om weer een keer uit eten te zijn geweest. Ook gewoon heel leuk om weer eventjes in het centrum geweest te zijn. Even gezellig bij mijn opa geweest te zijn. Dus het was allemaal gewoon een hele leuke dag. Nou ja, ik heb even Alles Kunnen Vips gekeken. Ik heb nog een heel eventjes GTA gespeeld. Maar daar kwam ik weer niet doorheen. Toen ben ik de vlog voor het grootste gedeelte gaan klaarmaken. Toen ben ik mijn Netflix serie gaan kijken. Ik zal de naam van de serie even in beeld neerzetten. Want ik kan hem niet uitspreken. En toen heb ik even Roosgeur en Wat Kalijm gekeken. Toen ben ik ook wel gaan slapen. Want toen was ik ook wel moe. Ik heb heel even gelezen. Maar ja, ik ben toen lekker gaan slapen. En ik was ook zo vertrokken. Ik ga zo meteen eventjes groenten afhalen. Ik wil nog heel even diamond paint. Ik moet even de rest van de kwastjes nog wassen. Dus dat wordt verder ook de planning. En even foto's maken. Dus ik zal straks even de fotospullen laten zien. Maar verder wordt het niet heel veel bijzonders. Mijn moeder die had nog wel even wat dingen voor mij gehaald. Dat zal ik even laten zien. Die had bij de Action nog even voor mij zo'n transparante bak gehaald. Daar had ik om gevraagd. Dus die. En ik had even 2 lampjes. Eentje die had ze. Deze had ze voor mij gehaald. Want die moet bij mij zeg maar in het lampje aan de muur. En als die knapt heb ik gewoon niks meer. Dus met nog een lampje. Kijk waar die ligt. Oh, hier, die ligt los. Dus die moet ook eventjes in de bak van de lampjes. Dus dat had ze even meegenomen. Bij mijn opa vonden ze nog een heel schattig
kussentje van mij. Die moet even gewassen worden, want er zitten vlekken in. Dus die moet even in de was. Goed, ik ga nu even gauw stofzuigen en eventjes kijken dat ik de groente afgehaald krijg. En dan ga ik eventjes wat dingen voor mezelf doen en laat ik straks even fotospullen zien. Oké, ik heb de fotospullen gepakt. Ik heb de twee navulbare paletjes van de HEMA met de bijpassende oogschaduwkleurtjes. Die ga ik dus zometeen fotograferen hier allemaal. Dat is wel heel leuk, dus dat ga ik mooi zometeen eventjes doen. Dan heb ik hier een nagelverharder. Kan ik wel weer eventjes gebruiken van Catrice. En ik heb hier een liquid ink eyeliner in een bruine kleur van Essence. Dus hier ga ik mooi eventjes foto's van maken. Dan kan ik dat mooi gaan gebruiken. Dus ja, daar ben ik wel heel benieuwd naar. Dus dat ga ik mooi eventjes proberen. Zo, ik vind het wel weer mooi geweest voor vandaag. Ik heb de foto's gemaakt. Kwasten heb ik schoongemaakt. Ik heb nog heel even diamond painting gedaan. Ik heb de groenten afgehaald. En nu vind ik het eigenlijk wel heel erg mooi geweest voor vandaag. Ik heb even de wasmachine aangezet. Die heb ik leeggedraaid. Ik had ooit, bij de Aldi, heb ik van die zakjes gekocht. Het waren dan van die doosjes. Daar zitten twee zakjes in. En dan kun je je wasmachine dus mee. Ja, eigenlijk een soort wasmachine reiniger is dat. Zo'n zakje giet je dan leeg in je wasmachine. Er zit ook een doekje bij voor je rand. En dan kun je je hele machine even schoonmaken. Dit kun je eigenlijk ook gewoon doen met soda of met azijn volgens mij. Maar het is gewoon goed om één keer in de zoveel tijd je wasmachine leeg te laten draaien met iets erin. Op eigenlijk de hoogste stand. Dit zakje stond eigenlijk 60 graden, maar ik heb gekozen voor de 90 graden was. Zonder was erin natuurlijk, want je draait hem leeg. Maar ik denk, ja, weet je, het is gewoon fijn omdat het weer eventjes gebeurd is. Het was toch alweer eventjes geleden. Ik wilde het vorige week al doen, toen was ik het weer vergeten. Al is het heel raar dat hij nu zegt dat hij klaar is, want daar geloof ik eigenlijk helemaal niks van, maar het zal wel. Hij piept nu, dus hij zal wel klaar zijn. Dat snap ik niet helemaal. Maar goed, dat heb ik dus gedaan. Dus de wasmachine is dan weer lekker schoon. Ik ga zo even lekker relaxen. Dan ga ik straks douchen en eten. De nagellak moet eraf. Dan ga ik vanavond even nieuwe nagellak opdoen. Ik ga weer meespelen met weet ik veel. En ik ga Undercover in Nederland kijken. Ik moet foto's bewerken. En ik ga dus verder met mijn Netflix-serie en Vuurzee. Dus dat wordt verder ook de avond. Ik heb nu een klein beetje hoofdpijn. Dus ik ga ook denk ik even een aspirintje innemen. Maar even relaxen. Want ik ben gewoon echt... Ja, best wel een beetje moe, ondanks dat ik niet heel veel heb gedaan. Ik ga je in ieder geval morgen weer zien, want ik ga nu verder niks meer doen. Ik ga even kijken bij die wasmachine hoe het kan dat die nu ook klaar is. Dus ik zou bij deze zeggen tot morgen. Hele goede middag op deze vrijdag. Het is 26 september. Dat betekent dat mijn moeder jarig is. Gefeliciteerd, mam. Maar ik heb al op meerdere manieren gefeliciteerd. En we hebben natuurlijk het weekend al gevierd, wat heel gezellig was. Ik ben klaargemaakt en ik heb het ijskoud. Het is best wel bizar eigenlijk. Een paar weken geleden lag je nog je bed uit te zweten en nu lig je alweer met je pleet in bed. Althans, ik heb mijn pleet weer op mijn bed liggen. En ja, ik merk wel dat ik het gewoon echt wel flink fris heb. Maar dat komt vast helemaal goed. Ik ga zo toch aan de gang. Ik heb gisteravond weet ik veel gespeeld. Op zich ging het lekker. Ik had een 5.8, dus niet heel slecht. Maar het kan natuurlijk altijd beter. Daar ben ik me ook wel van bewust. Maar op zich denk ik, mag ik niet klagen. 5.8, weet je. Ik had wel een 6 kunnen halen, maar ik had bij één vraag gewoon niet zo slim nagedacht. Daarna heb ik Undercover in Nederland gekeken. Dat was de laatste uitzending. Dat was ook wel weer heel interessant. Ik heb nog eventjes een spel gespeeld. Ik ben eindelijk door een opdracht heen van GTA. Alleen weet ik nu even niet wat ik moet doen. Ik heb mijn foto's bewerkt. Toen ben ik de Netflix-serie gaan kijken. En daarna Vuurzee, wat ook wel weer heel spannend was. Mijn boek is uit, dus dat is ook top. Ik heb mijn nagels gedaan. Het is weer roze. Hij lijkt een beetje op het kleurtje van vorige week. Maar het is gewoon deze, die met de oortjes. Het is de 92 Nude Not Brute. Dus die heb ik even opgedaan. Ik ga nu eventjes aan de gang. De kattenbakken moeten gebeuren. De gang moet gedaan worden. Ik moet zo naar buiten om de kattenzooi weg te gooien. En het regent. Daar heb ik niet zo heel veel zin in. Ik moet even een wasje aanzetten. En de douche moet gedaan worden. Dus ik ga jullie daar gewoon weer in meenemen. Dus
ja, tijd om even een muziekje aan te doen en maar even aan de gang te gaan. Want des te eerder krijg ik het waarschijnlijk ook wat warmer. En dat zou fijn zijn. Dus ik neem jullie weer gezellig mee. Alles is lekker klaar. Ik heb even goed doorgepakt. Ik heb de was uit de droger gehaald. Daar heb ik een paar handdoeken al van opgevouwen. Die liggen alweer netjes terug in de douche. Er moet nog wel een deel opgevouwen worden, maar daar had ik niet zo heel veel zin meer in. Deze was is bijna klaar. Daar kan die ook de droger in. De katten hebben schone bakken, schone etensbakjes, schone drinkbakjes. Hun hebben net ook weer hun eten op. Nou, de douche is ook weer helemaal gedaan, dus nou, ik ben wel weer tevreden. De kattenbakken zijn weer schoon, dus ik kan er weer even een weekje tegenaan. Nou, althans, je ziet sowieso wel heel snel natuurlijk wel weer sporen, maar goed, dat hoort er een beetje bij. Ik ga zo even lekker relaxen, dan ga ik straks douchen en eten. Vanavond kijk ik Chateau Meiland. Dan ga ik nog even terugkijken. Ik wil sowieso even verder met Fortnite, want het wordt wel even tijd dat ik ga levelen, want ik loop een beetje achter. Het is geen wedstrijd, maar het is wel leuk als je een beetje hoog in level komt. Vooral omdat ik de laatste periode van het seizoen echt zag dat het lekker ging. Dat wil ik wel even proberen. Ik ga mijn blogpost schrijven. Ik moet nog een video in elkaar zetten voor morgen. Ik ga mijn Netflix-serie kijken. En daarna ga ik weer Vuurzee kijken. En een nieuw boek starten. Ik weet nog niet welke dat wordt. Dat is ook altijd weer interessant. Ik ga nu verder niks meer doen. Ja, straks nog even met mijn moeder bellen, want dat doe ik vanavond eventjes. Dan, want Nathalie is daar nu gezellig met Lente en dan gaan ze straks gezellig eten en dan gaat zij ook weer naar huis. Lente had daar gelogeerd, het was wel heel leuk geweest. Want gisteren belde ze ook nog even, toen wilde Lente graag video bellen. Toen liep ze overal met me heen en ik werd overal neergezet, de telefoon en... Ja, tante, tante, zet ze steeds. Ja, Lente, Lente. En wat ze wil vertellen, weet je soms niet. Dan ging ze een boekje lezen onder een kleedje. Maar dat was wel heel leuk. Ze was ook even mee naar mijn oma geweest. Dat was ook wel heel leuk geweest. Ze was eerst een beetje verlegen, maar dat ging daarna heel goed. Dus dat. Ik ga nu in ieder geval even lekker relaxen. En dan zie ik jullie gewoon morgen weer. Dus ik zou bij deze zeggen, tot morgen. Goedemiddag op deze dinsdag. Het is 27 september. Ik ben klaargemaakt en ik ben gezwicht, jongens. Ik heb een trui aangetrokken. Ik had het zo koud. Nu ik ook hier zit is het echt heel koud. Mijn benen voelen aan als ijsklompjes. Ik heb mijn sloffen gewoon aangetrokken. Maar ja, ik ben gewoon heel principieel. Ik wil gewoon niet de verwarming al aandoen. Omdat ik gewoon niet weet wat er gaat gebeuren de komende maanden. Vanaf 1 oktober wordt alles nog weer duurder. Dus ja, ik durf gewoon niet de verwarming nu aan te doen. En... ik heb mezelf gewoon echt opgelegd. Ik moet zeggen, ik vind het wel steeds moeilijker worden. Want elke keer als ik s'avonds op de bank en denk, oh ja, het is koud. Kon ik de verwarming aandoen, maar ik doe het niet. Ik voel me ergens wel een beetje schuldig tegenover de katten. Nou ja, ik denk dat hun het op zich wel lekker warm hebben hoor. Maar ze hebben dikke vachtjes. Maar dan denk ik van ja, hun moeten eigenlijk ook gewoon in een lekker verwarmd huisje dat niet zo kil aanvoelt. Maar ja, ik durf gewoon echt niet. En ja... ik denk gewoon dat ik het proberen moet een beetje los te laten. Maar het is wel lastig. Maar ja, goed. Het is even wat het is. Ik heb gisteravond Goede Tijden gekeken in de Chateau Meiland. Het was wel weer heel erg leuk. Toen heb ik even Miljoenenjacht zitten terugkijken. Wat ook wel mooi was. Ik heb even Fortnite gedaan. Dus ik ben een paar levels omhoog gegaan. Dat was ook wel lekker. Toen heb ik de video in elkaar gezet, wat allemaal niet echt makkelijk ging, ook met de thumbnail niet. Ik heb wel mijn blogpost geschreven. Toen ben ik lekker mijn Netflix-serie gaan kijken. Daar ben ik ook alweer bijna doorheen. Volgens mij heb ik nog 4 afleveringen of zo. En daarna onder vuur.
Vuurzee, sorry, ik zit nog steeds met onder vuur in mijn hoofd. Dat is niet zo goed. Vuurzee gekeken. Met een nieuw boek begon. Ik moet zeggen, ik ben nog niet super enthousiast. Ik moet even kijken of het me gaat trekken. Maar nou ja, dat is even iets wat ik zelf uit moet vinden. Ik ga zo meteen even stofzuigen en dan ga ik een video opnemen. En dan ga ik nog even wat creatieve dingen doen. Maar ja, nu eerst maar eventjes mijn dingen doen en dan ga ik filmen. En dan laat ik jullie even zien dat ik mijn kwasten heb gewassen, want dat had ik al gevlogd. Dus verder is het toch niet heel veel waar ik jullie bij kan zetten. Dus dat is even de planning. Dus ik ga hier even de boel netjes maken en dan ga ik de dingen klaarzetten om de video op te nemen. Gedaan wat ik wilde doen. De video opnemen was niet een heel groot succes, maar dat gaan jullie zaterdag wel zien. Maar goed, dit was het probeervideo. Ik heb wel even de nagellak eraf gehaald, want het zat echt niet meer. Het chipt steeds. Dus ik ben er klaar mee. Ik ga vanavond een andere kleur pakken, want hier heb ik geen zin meer in dat ik continu gechipte nagels heb. Ik gisteravond ook al helemaal opnieuw gedaan. Nou, dan zou ik vanavond weer dezelfde kleur erop doen. Ik heb er geen zin meer in. Ik ga even wat anders pakken. Ik ben nog even verder gegaan met de kleurkaarten maken, maar ik ben toch gewoon niet tevreden. Dus ik wil gewoon eigenlijk eventjes helemaal opnieuw beginnen. Ik moet eventjes een goede lijm halen, want gewoon eventjes dat ik er een drupje neer kan zetten. Want dit, ja, ik doe het nu zeg maar met zo'n lijmroller en dat gaat te veel lijm af, waardoor het dan straks gewoon heel erg in gaat plakken in een map waar ik het in wil stoppen. Dus daar ben ik niet heel tevreden mee. Dus daar moet ik gewoon even helemaal opnieuw beginnen. En nu had ik alweer op het blaadje, zeg maar, zat een beetje groene inkt. En dat gaat in mijn hoofd niet goed. Dat kon ik niet handelen. Dus dat ga ik niet doen. Ik ga het gewoon even opnieuw doen. Maar goed, wel weer een beetje zonde van de tijd die erin stopt. Had ik beter even kunnen gaan diamond painten. Maar goed, ik heb eventjes de handwas gedraaid. Want ja, de kleding moest even gewassen worden. Omdat ik er nu ook wel weer veel vaker onder zit, vind ik het wel lekker. Dus die zijn nu klaar. Die kunnen zo even de droger in. Dan heb ik vanavond weer een lekker kleed om onder te zitten. Ik ga zo meteen relaxen. Dan ga ik straks douchen en eten. Vanavond goede tijden. 4 handen op 1 buik. En sowieso even wat terugkijken. Ik weet nog niet precies wat. Dat ga ik nog wel even zien. Er staat zat op de opnames. Ik ga sowieso eventjes gamen. Ik ga de vlog verder afmaken. Ik ga mijn foto's bewerken voor mijn blogpost. Dan ga ik weer lekker kijken naar mijn Netflix-serie en Vuurzee. Dus dat wordt verder ook de avond. Ik ga bij deze ook de weekvlog afsluiten. Ik hoop in ieder geval dat je het weer leuk vond om te zien. Ben je nieuw op mijn kanaal, kun je gratis abonneren door op het rondje met mijn gezicht te drukken. Of op mijn kanaal zelf de rode button in te drukken. Daarnaast staat een belletje en als je die aanklikt krijg je een melding zodra ik een nieuwe video heb geüpload. Hoef je niks te missen. Vond je deze video leuk, doe zeker even je duimpje omhoog. Voor nu wil ik je in ieder geval heel erg bedanken voor het kijken en hoop ik je bij een volgende video te mogen zien. Doeg!